de Hofkapel Sint-Augustinus. Ook voor u nog de hermenning van... ze zijn hier met heel veel lu. En ja, ik kan niks anders doen dan zeggen het muzikale woord is aan de Hofkapel Sint-Augustinus. Dames en heren, voorgesteld de Hofkapel van Sint-Augustinus. Natuurlijk gewoon weer de eerste priester worden. Natuurlijk. We gaan heel fijn, heel mooie liedjes voor u spelen. Jongens, dames, zitten we er verder voor? Dran.
Goed, ik heb dus nog een grote voorbegangen. Het is wel de kapel van Sint-Augustinus van de Harmonie, de Stadsharmonie Augustinus. Dankjewel. En dit is de Stadsharmonie. Bedankt. Ja, leef nu. Een daverend applaus voor het Hofkapel Sint-Augustinus. En even de zonen, even de vrouw. Ja. Mevrouw en meneer van de jury. Zit ervoor. Ja, wat gaat ook knap geduurd. Ja, joh, nee, even wel alles. Gewoon, we zitten 12 uur. Met alles voor de dingen. Ja, we hebben de punten bij elkaar geteld. Gewoon van 18 uur. En ik moet even zeggen, leef nu. We hebben van boven hulp gekregen van Bertha voor de Stadsharmonie. En Bertha zit samen met Guus in het allerbeste tussen. Wat voor mij niet vergeten, Guus Klinken is een van de grote nu van de Hofkapel en van Stadsharmonie Sint-Augustinus. En dat nooit genoemd. Dan zeggen ze, de kennis van we hebben echt hulp gehad. We zijn goed gekomen. Scherpkoper, 8 punten. Zwaarkoper, 9 punten. Het slaagwerk, ook 9 punten. De muzikaliteit, 50 punten. Klotterieën, niet gelachen, is geloof ik een TN. En je zit met 40, ik heb geteld, dus Sean, Mansur en Vrolie, allemaal 40 bijeen, daar ook weer 40 punten voor. En gegeluideerd dat je een totaalscore van het bestaansjaar van u 126 jaar dit jaar, 126 punten. Ja, Applaus voor Sint-Augustinus. En dan een keer een buitenmasker, applaus van de Sint-Augustinus en applaus voor Ritchie.